Ik ben Esma Alouet, ik studeer psychologie. Ik zit nu in het tweede jaar van de master. Ik heb meegedaan aan Faculty Stars omdat ik het wel een mooie kans vond. En het was ook wel een uitdaging, dus ik was wel benieuwd naar wat hieruit zou komen. My name is Alina and I'm a student from Bucharest, but I'm doing here a master's in cultural studies. It was a good opportunity for me to see how you put the light and use the flash. Ik ben dus Jesse Wursten, ik ben de faculty star van de faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen. Ik heb meegedaan, eigenlijk vooral omdat ik geen reden vond om niet mee te doen. Dus ik had zoiets van waarom niet, ik stuur gewoon mijn foto's in en ik zie wel wat er gebeurt. En uiteindelijk was het echt wel de moeite. Mijn naam is Anka Persijn en op een dag ging ze naar mijn mail kijken en toen had ik een mail van Faculty Stars en ik dacht, wat is dat en zo, dus ik ging zo een beetje kijken. En dat was een wedstrijd om mee te doen en dan dacht ik van waarom zou ik niet meedoen, want je droomt daar toch zo wel stiekem van. Ik vond het echt interessant, zeker zo met die reflectieschermen, dat je echt gewoon zonder flits en nog andere objecten, dat je echt met natuurlijk licht je gezicht echt zo mooi in beeld kunt brengen. Ik ben Marco Mertens, persfotograaf en gelegenheidsfotograaf bij deze workshop. We hebben wel een paar interessante dingen gedaan, vind ik. Het interessantste is altijd ter plekke improviseren. Wanneer het er niet naar uitziet dat je een goede foto zou kunnen maken, toch proberen de beste foto te maken die er te maken valt.